We hadden besloten in het kader van gezondheid, wat ook natuurlijk hoort bij een hartstichting, gezondheid en preventie, om een sportevenement te gaan organiseren. We hebben vrij lang nagedacht over wat we zouden gaan doen. Iets in het water, want het is cool in het water natuurlijk. Uiteindelijk zijn we uitgekomen bij een 8e triathlon. Dat wil zeggen 1/8 van een normale triathlon. Om de drempel zeg maar laag te houden voor de bevolking in Bonaire. Het is hier vrij warm. Het is natuurlijk tropisch klimaat. Dus het is beter om een lage drempel te hanteren, zodat iedereen eigenlijk mee kan doen. En ik denk dat we totaal zo'n 100 deelnemers kunnen verwachten aanstaande zondag. Wat voor Bonaire begrippen best veel is. Het is nog geen swim to klein Bonaire met 500 deelnemers natuurlijk, maar het scheelt niet veel. En we gaan 's middags van start, een beetje later in de middag vanwege de warmte natuurlijk op het eiland. En we beginnen met een swim van 500 meter vanaf Plaza Resort. Dan een fietstoer van 20 kilometer. En vervolgens een wandel- of een loopparcours van 5 kilometer. Hoe kunnen mensen zich aanmelden of kunnen ze gewoon naar het Plaza Resort komen en meedoen? In principe kunnen mensen zich aanmelden via de website, dus Bonaire of hartvoorbonaire.org. Op de dag zelf kunnen mensen die last minute horen van het evenement nog wel inschrijven. Er is een mogelijkheid toe. We hebben liever gezien het aantal t-shirts dat we hebben en gezien de verkeersbeveiliging die we hebben moeten inzetten, een beetje een zicht op het aantal mensen die meedoen. En we vinden 100 eigenlijk een mooi getal. Wordt het er 120 prima, graag zelfs, maar 500 is niet haalbaar voor ons op dit moment. Ja. Zijn er nog kosten aan verbonden? De kosten bij inschrijving zijn per individu $12,50. En voor teams, dat wil zeggen 3 personen die kunnen inschrijven tegelijk, waarvan ieder één onderdeel pakt van de 1/8 triathlon, is $35. En er zijn veel bedrijven die daar gebruik van maken. Die zeggen oké, ik heb personeel, laten we 3 mensen van het personeel inzetten voor dit evenement. En die doen dan ieder iets, 1 zwemt, 1 fietst en 1 loopt. En die betalen dus $35 daarvoor.